Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Marcel drukt op een knop op mijn teken en dan ben we los. En dan gaan de stembussen ek piepen. Marcel Smit, ondij. 3, 2, 1. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. Ja. De eerste stop die wij mooi zien in het kader van deze campagne is op een jouwer. Zo, hier langs. Leuk, al moesten we hier net langs. Ik weet het echt niet meer. Nou, Inte Kundesman, man. Wat is nou die favoriete muziek eigenlijk? Als het gaat om Frieske muziek, want dat mag wel even weten. Nou ja, de meesten als mijn naam heeft, dat ben wel mijn favoriet. Ja, toch die kant. Ja, ik denk dat krijg de goeie uitkozen heeft. Ja. Nou, dat is Gurbe, dus dat is Pieter en dat is Marcel. Maar dat hoef ik net te vertellen. Ze hebben een prachtig programma, Friesikane 5. En wij constateren dat uit dat programma net noemer in de Frieske Top 100 stiert. Toen zei ik tegen Gurbe, hij nog maar eens een trein komen. Dan krijg je van mij een dag lang om dat te promoten. Dat is wat ze doen. Het is stembaar, friesketop100.nl. Even invullen, komt heel goed. Gurbe en Pieter en Marcel, maar mijn taal. Een orentaal is altijd wel te leren. Het is een kwestie van interesse en respect. Je hoeft je ervoor net van af te keren. Die vreemde taal van vier dialect. Een taalprobleem kan er enkel komen. Als je zegt, ik kan het net verstaan. Het net jaren woord, het gewoon verdomme. Door eenvoudig wij net voor je bestaan. Elke taal had lucht van spreken. De ene is net minder als de oor. Je hoeft je net altijd te verbreken. Als je maar goed hartje naar elkaar. Niemand zal mij mijn taal ontnemen. Geen macht, geen meerderheid, geen wet. Zonder pennen en papier of zonder stemmen. Mijn taal zit in mijn tenzen en mijn hart. Mijn taal zit in mijn tenzen en mijn hart. Ek op de socials ben we deze weekend met de Frieske Top 100. Dus volg zeker op Instagram en Facebook @Omroep Friesland. Ben je Joert op het campus Middelzee in Sint-Anne. Ik zal Joert even jongen en een paar moeskers uitdelen. En we zullen hier even de band even motiveren om te stemmen. We weer op vakantie in ons mooie Frieske land. Ik zeg er een mooi famke en vregen om haar hand. Ze versteet me net en zij doen goede dag. Schöne famke, schöne net zo vaak. Tini, boterbreken in het zies. Wat dat net ze ken, is geen opdracht te vries. Jou doe me in het, en jou ook die mijn hand. 1, 2, 3 uit het Duitse land. Tini, boterbreken in het zies. Wat dat net ze ken, is geen opdracht te vries. Omroep Friesland, de Frieske Top 100. We zijn op de tennisbaan van Sint-Niek. En wij rennen ergens in de richting van een gebouw. Ik neem aan dat er misschien wel mensen binnen. Die man wil aan tennissen, maar die willen natuurlijk graag Jemjere en Sjen. Ja, nee, ik zie dit. Hier staan de McEnroe zitten hier na 80 op de baan. Ja, maar kom je hem straks even in de kantine? Ja? We moeten even opbouwen. En dan roep ik hem op tijd. Zien we dat, man? En ondertussen blijven we in beweging. Hè? Als goeie vrienden uit elkaar. Hier binnen Marcel, Gurbe en Pieter. Ze wisten het eind best nog lang te rekken. Maar bij een besluit weer toe. Beiden vonden maar beter om te brekken. Ontstaat het door het laatste view. En achter naar pensioen, als alles goed besjost. Had dan de eender van de oor net meer te docht. Je dan maar riepen, heerlijk en oprecht. Als goeie vrienden uit elkaar. Wij moeten gewoon maar even zien. Even een slagje om.
En welkom hier met Tjeder Wolf. Maar wist wat het is? Ik woerde vreeg je of wij hier in deze prachtige omjouwing, maar al die machinerieën, uw strijden troubadours optreden leden maaien. Nou, daar is het krijg wat daar. Nee, dat is ook gezellig. Man niet de man even. De origineel is van Turnpike Troubadours en het heet Every Woman. En we hebben voor Frisikanen ervan maken elke vrouw. I'm every woman, voor jem, famkes. Zie wat ben in de wanted van een mooie meid iets die. En zie is elke vrouw die het nice me lijkt. 1, 2, 3, 4. Hey! Ja, zie wat ben in de wanted van een mooie meid iets die. En zie is elke vrouw die het nice me lijkt. Nee, zie hier net door leeuwen, zie je leven hoe hakkai. Oh, zie is elke vrouw die naast me lijkt. En je waren alle woorden, of je tongen nog zo raar. Ze hier toe vertrouwen, voor de vrouwen zelfs een graf. Ze brekbaar als een bloem, maar mij de poorten uit de klaai. Wie zie elke vrouw die naast me lijkt. Hey! Ja, zie waar ben in de mond hier. Van een mooie meid iets daar. Tiggermeloen, bijkesel die biedt de tiggermeloen. En hij harket net nog, tiggermeloen. Hij zucht alles als zijn krieten, hij opende die nou, op eigen risico. Het hoedje waard net grut, maar hij wil een goed gebed. Tos kan likkers messen en kakel niet vol de pit. Dan kan mijn bootje op het sked door mijn nimmer was nog even om. Wat jette hij in en wie het blaffen en gebrom. De boervrouw kan met boeten omdat ze het elke keer bestoor. En elke post bestellen, wat grepen bij de door. Een bijke bloemen biljen en bieten elke neer. En wij maar wakker zitten, dat had een eerder die. Refrein. En tiggermeloen, bijkesel die biedt de tiggermeloen. En hij harket net nog, tiggermeloen. Hij zucht alles als zijn krieten, hij opende je nou, op eigen risico. Cor, even, vertel even. Want Cor is hier leider van het eerste elftal. Wie leider, zei je? Ja, en Cor is ik hoofdsponsor van onze vereniging. Ja. En helaas het Cor van Maitit is hij overleden aan kanker. Ja. En Cor is een groot fan van hier iets met de Oude West. Maar het pees direct wat mij. En Zadwanders is wat vrienden van Cor, mijn groep van 20 mensen. Willen wij elk zoveel mogelijk geld ophalen voor de KWF. Ik vind het een geweldig idee. En die man die ben al aan het trainen, zo? Ik ben al aan het trainen. Want we zitten op al duels volgens mij. Ja, nee, daarom. Ze ben al ik mocht hem storen, jongens. Ja, nee, maar dit vind ik echt geweldig. Oh, dit is toch wat zin op mijn harsen. Ja, zeker. Zeker. Ja, nee, we zijn druk aan het trainen voor de Alpe d'Huez. Ja, wanneer ging je hem? 5 juni met omheen. 5 juni met omheen. Ja, dat is wel, dat moet nog een paar kilo af. Ja, bliksem, dat moet nog een paar kilo af. En wat moet de opbrengst worden voor Cor, jongens? Nou, wij mogen starten met 50.000 opbrengst, maar wij hebben het doel gezet op een ton. Ja. Onvoorstelbaar. Nou, respect, nou al. O Heere, jou een plaak. Johanna nooit zo'n hondje schoon. Oh, ze is mijn hond. Hey! O Heere, dit is mijn. Dus liet zo'n hondje. Dus liet zo'n hondje. Dus mijn hond. Ja, o Heere, dit is mijn. Dus liet zo'n hondje. Die dik van mannen. Zeg maar daarvoor. Die had het je poort baast van. Dus hoedje minder. Dus hoedje minder. Dus mijn hond. Ja, die had het je poort baast van. Dus hoedje minder. Maar om je tjerke had er nog neer. Minder, minder, minder. In ons Safir, de eerste dag van de campagne voor de Friese Top 100. We nemen even een afscheid van Pieter, van Marcel en van Gurbe. En wij, machine trein, gaan gewoon terug naar de tweede dag. Bom even de weer, dan met Freek de Zwetser. Jawel, dat doet weer prachtig. Ondertussen, blijf stemmen, friesketop100.nl. Tot morgen. Omroep Friesland, de Frieske